Dames en heren, welkom bij een nieuwe game met het team. Yes, let's play! Twisted Tree Line. Oh, bedankt hè. Wat begin jij mee, Robby? E als er iets gebeurt, of niet? Ja, als er iets gebeurt met E, ja. Oké, dan kan ik eventueel nog Bandage Toss pakken. Nou, let's go dan. Oh, alweer niet. Jongen, oh, echt. Waar zijn ze nou? Zijn het nou weer van die pussies? Heel later. Yo. Find deze dadelijk maar eventjes. Ik heb cooldowns. Even kijken hoor. Sejuani, Yasuo, Gnar. Ben je kast? Begin nou met je huiltje, Michael. Nee, ik ben mijn dinges, denk ik. Tantrum. Ja, tantrum. Schiet nou zo met die minions dan. Ik heb Gnar. Thanks. Zo. Wat een agressie. Al die agressiviteit hier. Deze waan is al wel veel romen, denk ik. Hij is weg, Robby. Kijk uit. Robby. Ja, hij komt wel. Moest je flashen? Yep. Oké, dat is wel lelijk. Nee, ik farm onder de turret. Waar loopt hier ergens, dus ik durf actief verder te farmen. Oh, hij is hier. Hij wordt ook een beetje mega zo. Zou ze maar level 2 al willen diven? Zou een triple kill lussen namelijk. Yeah. Die Nar die flikt hier even zijn huis in. Oh ja, dan kan ik voor Babi's Cinder gaan. Lol. Heel random. Echt, pak ons Alta, pak ons Alta. En dan moet je maar niet met zo'n lompe hoofd in 3 turrets zitten vangen. We beginnen in ieder geval zoals we net begonnen. We verliezen weer bij de... Hoe heet je die krengen? Wat? Die altaartjes. Dat ding zorgt inderdaad. Zo lekker smaakt die taart helemaal niet. Altaart. Ja, ik dacht, het is wel grappig, maar als jullie dat niet vinden, snap ik het ook wel. Oh. Kom eraan. Wat een homo. Oh, ik kom er niet aan. Oh. Nee, ik werd ingesloten door 3 man. Ik moet gewoon farmen tot mijn Triforce en dan kan mijn fun beginnen. Ze komen mij al, Robby. Ze kunnen mij echt niks doen. Ik kom er ook aan. Oh, hij heeft geflasht, iemand. Juk! Go! Oh fuck. Kom aan, dit kunnen we. Kom aan. Wat? Oh ja. Yeah. Oh, als ik daar al 6 was geweest, jongen, dan hadden we daar zo uit gewonnen. Ja. Yeah. Als ik al 6 was geweest, maar er zit er voorlopig nog niet in. Nou, ik heb serieus nog maar een kwart level te gaan. Ik ben er bijna bij. Half. Ik lieg. Ik kan nou niet liegen, hè, dat ik bijna 6 ben. Ja, dat kan je allemaal zien en zo. Dat zou dan een killing roll trouwens, denk ik maar nu. Ik doe echt zoveel damage op hun, jongen. Blijf weer even semi-mail-leachen. Ja, is goed. Even wachten op mijn smite-up, dus als durf ik dit niet aan. Nou, is mega. Oh, hier loopt Sejuani. Sejuani pakken? Kunnen we misschien wel doen. Als je... Rij dat je niet... Goed. Koud was er doorheen. Komen eraan. Ik ben gewoon backmatch. Goed. Nou komt eraan. Loop al even een turretje verder. Ik kan wel een bot proberen te komen ganken. Nou, voor mij. Goeie timing was een mega. Hij is bijna mini, ik weet niet. Bewaar je Blade Surge voor als hij mini wordt. Hij zal zijn jump zo wel op hebben. Ja.
denk dat je beter weg kan gaan. Dat je daar gegrepen wordt. Beter gewoon de ult wel afwachten. Die zorgen voor de CC op hun. We hebben ook met die Sejuani ult, jullie moeten ook niet onderschatten. Nou ja, ik denk dat ik inderdaad gewoon mezelf ga blokken daarmee. Want dat moet je ook gewoon doen. Mezelf ga ik gewoon spel shielden daarop, anders dan kan ik niks. Eén keer geraakt word, ben ik dood. Ik kan eventueel Michael wel spel shielden als hij erin gaat met zijn ult, zodat hij niet geraakt wordt. Maar... Dat ga ik niet doen, dit. Ga ik dat wel doen. Ja, knarren dat dom, knarren stop en dan zitten hier. Precies. Die hebben we. Als ze naar via de onderkant komen, dan zijn ze dom. Mooi. Ik ben niet waardig, Tronk. 5 op 0. Go. Oh, fuck. Oh. Hij durft. Het is waar niet om. Ik heb hulp. Ik heb mijn booklet af. Dit moet ik even gaan defenden, want... Zo. Defend. Altaar is open. Nu zit hij hier. Kom maar aan, ik heb alles op, behalve flash. Ik heb ook geen flash. Dus pak altaar. Ik ben onderweg. Oef, kom maar. Ik heb... Ja, dat is mega. Koppakee, alle drie één kill, hey. Godverdomme, dat is goed verdeeld. Probeer die top turret even in pushen. Pak jij altaar? Dan push ik bot. Ze kunnen maar echt letterlijk niks doen. Dat doet ook damage al, jongen. Ik heb over 20 seconden hulp. Wat zorgt er niet weer? Oh, GG. Die man die wil heel graag turret dive, heb ik het idee. Ja, dat doet hij de hele tijd al, ja. Ik heb 45 tot ult, maar ik ga even altaar pakken, dan kom ik eraan. Push deze lane maar gewoon in. Ja. Go. Go. Zo, altaar. Wat bleed. Dit is dat ik daar vanaf het begin waar niet bij was. Ja, inderdaad. Googlets en Void Staff, dus ik doe echt een shitload aan damage. Ik heb... Altijd ja, maar ik heb geen hulp. Hoe gaan we zo op dit moment best wel sterk. Daar komen we niet meer bij. Oh, de Jack. I'm back. Even 10 seconden ult, Robby. Kunnen we een Alta misschien wel pakken. Ik ben onderweg, 50 hulp. Ben onderweg. Tering, snel doet damage. Dat is niet normaal, bitch. Oh. Holy shit, ik ga even top pushen om laten wij deze doorpushen. Ik ken nog steeds Sonja's. Deze kunnen we hebben nu. Oh. Zeg maar, ik maak me af, want ik heb geen mana meer. Ik heb Alta. Hoe lang tot je ult? 20 seconden of zo. We gaan nou wel echt hard ook. Deze beet, jongen. Zo mooi, hè? Gewoon heel blijven rennen, dan komen ze weer terug om je eventueel te last hitten en dan gewoon zo jas gebruiken. Booklet, sorry.
Ja, dat was dan weer het einde van deze aflevering. Aanstaande donderdag zijn we weer terug met een nieuwe aflevering. En voor nu, druk even op dat blauwe duimpje omhoog. En tot de volgende keer. Later!